Yo, yo, yo iedereen, welkom terug bij een nieuwe video. Vandaag ga ik een paar vrienden opbellen met een paar gênante probleempjes en ik ga eens zien wie dat mijn echte vrienden zijn en wat voor advies dat ze mij gaan geven. Als eerste ga ik nu Cedric bellen en ik ga iets zeggen over een feestje of zo, dat ik daar iemand anders heb gekust en voor de rest zie ik gewoon wat er gaat gebeuren. Oh, ik heb wel een beetje stress eigenlijk. Je bent verbonden met de mailbox van... Oh, die moet opnemen. Hey Cedric. Hey man. Hey, ik belde even, maar het is zoiets een beetje, ik weet niet, gênant of zo om te zeggen, maar ik vraag een beetje om je raad. Ja, ik ben zondag naar zo'n feestje, zo'n slaapfeestje. En er was zo'n meisje, ik zag die eigenlijk echt helemaal niet zitten, maar je kent dat zo, je zit daar dan met vrienden en alles en je hebt dat zo, een beetje gedronken. En dan, ik heb die dus, blijkbaar heb ik die zo, gedonkust, maar nu blijft hij mij sturen en nu blijft hij de hele tijd zo dingen tegen vrienden van mij en alles zeggen. En ik weet echt niet goed wat ik nu eigenlijk moet doen. Ja, maar ik weet niet, ik denk wel dat dat waar is, maar ik zie die zo... En jij bent top geweest. Zat je dus? Ik ben naar een feestje gegaan voor een meisje. Jij bent top geweest, of wat? Ja, maar ga. Je bent 13. Ja, maar kijk, dat is gewoon, ik was met vrienden en zo. Nee, je bent een joke of zo. Nee, gast, ik ben serieus. Ik ben echt... Maar kijk, ik ben dus naar dat feestje gegaan met dat meisje, hè. En die zus was daar ook, want dat was bij haar thuis. En ik heb dus met die zus getonkust, maar ik wou niet met die zus tonkussen, ik wou met dat meisje tonkussen, snap je? Ja, dat is wel... Heb jij dat niet al eens voor gehad of zo, of gewoon met een vriendin of zo? Ten eerste, nee. Ten tweede, ik ga nooit... ik ben het nooit op geweest. Nee. Dat is eigenlijk echt wel een kutsituatie, maar... Ja. Ja, maar ja, ik kan daar nu niks aan doen, hè, zeg. Maar zeg dat gewoon. Allee, ja. Ik moet gewoon even eerlijk zijn, door de zuurappeltijd en je zegt dat gewoon, want ja, dat was niet de bedoeling om een beetje kussen. Oké, en stel nu, je zit in mijn situatie en ik zeg je nu dat dat eigenlijk gewoon allemaal een prank was. Oh man. Oh my god. Allee. Oh, allee, joh. Ja, sorry hoor. Allee, zeg de Cedric, dat is toch wel zo'n lieve jongen. Hè? Zo alles eerlijk doen en zo. Oh. Maar hij heeft al opgenomen, dat is toch wel iets. Oké, mensen, ik ga nu even bellen met Clarice, want zij is beste vriendin met Anneleen. En ik ga gewoon zeggen dat ik verliefd ben op Anneleen of zo. We zullen wel zien wat er gebeurt. Hey Tristan. Hey Clarice, stoor ik? Nee. Ah, oké. Ik heb een klein vraagje. Een vraagje die ik vraag eigenlijk een beetje om uw advies, maar het is zo'n beetje gênant. Vraag maar. Je kent Anneleen goed, hè? Ja. Ja, wel, maar. Zat je zo bij. We hebben zo Vloglab Winter, Vloglab Beach gedaan en alles. Ik weet niet, maar toen ze zo moest kussen met Cedric en zo. Ik had echt zo'n soort van jaloers gevoel en ik denk dat ik daar zo'n beetje gevoelens voor heb. Maar je had een jaloers gevoel in. Ja, maar... Ja, maar Tristan, je bent serieus. Hè? Je bent mij niet aan het prank callen, hè? Want ik ken dat al, hè? Nee, maar gast, over dit prank had je echt even niet. Maar ik ben echt serieus. Ik zit echt serieus met een probleem. Wat is het probleem? Ik voel iets voor Anneleen, maar ik weet niet. Ik wil ook zo niet dat gewoon zeggen, want stel nu... Maar dat is wel moeilijk om dat te zeggen, want die is een dief, hè? Echt? Nee, hoe kun je nu niet weten dat die een lief heeft? Ja, ik weet dat niet. Die zet dan nooit op haar Instagram of zo. Maar Tristan, haar lief is meegekomen op Vloglab Winter. Was haar lief? Ik dacht dat haar broer was. Ja. Kunt jij zo eens niet polsen of zo? Of kunt jij niet vragen of dat wij zo nog eens samen een vlog of zo willen opnemen of zo? Ja, ik zal eens polsen. Ja, denk u. Maar ik... Ja, sorry dat ik zo in één keer uit de dode hoek kom, maar ik weet niet. Nee, dat is niks. Ik denk gewoon niet gewoon dat je serieuze vragen naar mij doet. Ja, sorry. Dat is niks. Maar we zullen het er nog over hebben via chat, oké? Ja, dat is goed. Oh my god. Oké. Dat is niks. Allee. Bye. Oh, ik ben vergeten te zeggen dat het een prank was.
Ja, hey, Clarice. Ja, ik weet niet, maar zat ik heb dat van Annelien en alles gezegd, maar volgens mij ben ik wel klaar om het nu te vertellen. Ik ben ook een beetje op u. Oké, nu ben ik er zeker van dat hij een prank was. Ja, inderdaad, het was inderdaad een prank. Kijk, het te goed. Ik ben daar goed in, of niet? Ja. Allee, yo. Die kwam op zich nog wel met goed advies, maar het feit dat hij niet verwacht van mij dat ik een serieuze vraag stel. Oké, mensen, dat was het dan. Ik vond toch wel Clarice haar advies ietsje beter, alhoewel ik dat wel echt niet apprecieer dat ze mij niet serieus vindt. Allee, ik bedoel, ik ben helemaal eigenlijk niet serieus. Laat zeker weten in de reacties welk advies jij het beste vond. Dat van Clarice of dat van Cedric. Ciao! Hey, Stien hier. Ben jij een supergrote Vloglab-fan? Druk dan zeker op deze knop, want dan ga je naar de VTM Kids-site en dan kan je alle video's opnieuw bekijken. En vergeet ook niet te abonneren door op die knop te drukken. Dag!